Het is uit tussen de Verenigde Staten en Europa en het begint steeds meer op een vechtscheiding te lijken. Hoe kunnen we de schade zoveel mogelijk beperken? Gaan we het vandaag over hebben in Avondgast Europa met Samira Rafaela ondertussen. Zij kwam uit het oog van de storm uit de Verenigde Staten. Cornell University was hier vorige termijn Europarlementariër. Jeroen Leenaers is er ook en hij suggereerde als eerste om militair materieel te gaan produceren bij Nedcar Born. Een jaar geleden al Europarlementariër voor het CDA. En Helen Mertens is er, bestuurder van het MUMC in Maastricht. Met haar gaan we het hebben over belangrijke Europese subsidies voor medische onderzoekstrajecten in Maastricht. Avondgast Europa dus in het oog van de storm. Ja, van harte welkom dus inderdaad vanuit het Europees Parlement in Brussel. Van harte welkom ook aan de gasten, Jeroen Leenaers, Samira Rafaela. Maar ik begin bij Helen Mertens, want met u gaan we het natuurlijk hebben over gezondheid, over onderzoekstrajecten. Maar ik kan bij u ook terecht over militaire zaken. Ja, zeker. Wij vangen natuurlijk met regelmaat gewonden op van het front. Maar daarnaast leiden we ook recidivisten op. En komen militairen regelmatig met ons meewerken, zodat we van elkaar kunnen leren en ook kennis kunnen delen van elkaar. Ja, en als u zegt gewonden nemen we op, gewonden uit Oekraïne? Zeker, met name Oekraïne nu natuurlijk. Niet alleen Oekraïne, maar dat is wel de merendeel nu. Ja, en dan komt die strijd ineens heel erg dichtbij. Dit zijn de beelden uit Maastricht als het gaat over de voorbereiding inderdaad op wat er misschien wel komen gaat. Nou, ik kom binnen op de operatiekamer. Maastricht wilde graag meedoen aan de relatieziekenhuizen waar Defensie al een langere tijd meewerkt. En ik vond dat wel heel erg goed om dat te gaan doen. Om als relatieziekenhuis personeel te leveren, als een reservist. Zo ging het balletje al in 2021 rollen en werd de traumachirurg uiteindelijk zelf dus ook reservist. Recent ronde hij een 8 weken durende opleiding af waarin hij werd klaargestoomd voor het verlenen van spoedzorg tijdens een oorlogssituatie. Dit is de basis, de eerste levensreddende behandeling voor ledemaat, leven of het oog. Dat hebben we ook nog iets bij ons. Dat kan iedere soldaat, die zijn daarin getraind om dat te doen. Dus ja, nee, ik hoop niet dat ik uitgezonden word, dan zijn wij in oorlog. Maar als dat nodig is, dan ga ik dat natuurlijk wel doen, ja. Ja, beelden dus vanuit het Academisch Ziekenhuis in Maastricht. Voor ons blijft de oorlog nog vaak een beetje abstract, maar voor u komt hij ineens heel dichtbij. Ja, dat zijn de momenten dat je je echt realiseert hoe dichtbij het kan zijn. Hè? Want wij moeten ons allemaal goed voorbereiden natuurlijk voor allerlei situaties. Want Martijn Poeze, een van onze traumachirurgen, zegt terecht: ik ben opgeleid als recidivist. Maar vervolgens, op het moment dat die oorlog heel dichtbij komt, zijn dat ook de mensen die meegaan in de missie. Dus we moeten ook ons voorbereiden. Wat doen we dan met de opvang als een aantal mensen uittreden? Ja. Samira Rafaela komt uit de Verenigde Staten, eigenlijk min of meer vers van Cornell University. Wij horen natuurlijk van de regering Trump heel veel negatieve retoriek over Europa. Nasty hoorden we voorbij komen als bijvoeglijk naamwoord. Hoe is dat sentiment bij de mensen zelf op straat? Leeft dat daar ook zo? Het leeft natuurlijk in de VS, het leeft hier in Europa. Iedereen krijgt het mee. De relaties zijn aan het veranderen, dat is duidelijk. En ik denk dat het nu vooral tijd wordt voor Europa om goed na te denken over hoe het de onafhankelijke positie in de wereld behoudt en versterkt. Hoe het aan andere relaties gaat denken, ook economisch gezien, als het gaat om handelsovereenkomsten bijvoorbeeld. Maar het mogen duidelijk zijn dat Europa toch wel echt de strategie moet veranderen. Ja, maar op menselijk niveau zou ik maar zeggen. Want we hebben natuurlijk J.D. Vance en Trump. En die roepen wat ze roepen. Maar op straat, tussen de mensen, tussen de Amerikanen, leeft daar ook zo'n negatief sentiment over Europa, zoals we dat vertaald horen eigenlijk vanuit de formele kanalen? Nou, in het algemeen zijn mijn persoonlijke contacten of de ontmoetingen die ik heb in de Verenigde Staten heel positief. Zeker ook als het gaat om de samenwerking met Europa. Maar dat kan ook te maken hebben met de bubbel waar ik zelf in zit natuurlijk. Dus in die zin merk ik niet heel veel negatiefs. Maar wat ik wel merk in het algemeen, zowel in de Verenigde Staten als hier in Europa, is dat er natuurlijk zorgen zijn over hoe met name de economische relaties zich gaan ontwikkelen. En mensen maken zich zorgen ook over wat betekent het voor mijn dagelijkse boodschappen? Wat betekent het voor mijn zorgverzekering? Mensen hebben dagelijkse zorgen over
hoe dit zich natuurlijk nu allemaal op het internationale podium manifesteert. Ja, dadelijk praten we er uitgebreid verder over. Eerst even een vraag aan Jeroen Leenaars. Heeft u al duimpje omhoog gekregen uit het gouvernement? Duimpje omhoog gekregen uit het gouvernement? Ja, voor uw goede voorspelling van april 2024. Laten we er meteen even naar kijken. Op het moment dat Jeroen Leenaars met dit idee kwam, misschien moeten we militair materieel gaan produceren bij Netcar. Wat we zeker weten is dat Oekraïne meer hulp nodig heeft. Wij moeten vanuit het Westen onze woorden ook met daden gaan opvolgen. En dan zie je dat we in Nederland onze maakindustrie willen beschermen. We zien dat we banen willen behouden. En we zien dat Oekraïne hulp nodig heeft. Dan kunnen we die 3 optellen. Hebben we één goed idee, gaan wij dat in Limburg gewoon doen. En u heeft goed geluisterd? Of ze hebben goed geluisterd? Ja, de situatie was natuurlijk een jaar geleden nog wel iets anders dan nu, denk ik. Maar het feit dat je, dat sluit ook aan wat Samira zei... het feit dat je als Europa ook moet kiezen voor een onafhankelijke positie in de wereld... betekent ook dat je zelf voorzienend moet kunnen zijn in bijvoorbeeld je defensiematerieel, drones, ammunitie. En dat is natuurlijk perfect als je dat ook in Limburg en in Nederland kan doen. En in die zin was dat een jaar geleden een goed idee. Ik was ook zeker niet de eerste, denk ik, die dat voorstelde. Maar ik claim de credits met alle plezier. En het is heel goed dat er nu ook echt concrete stappen gezet worden. Nu al met drones. Maar je ziet ook dat vanuit Defensie nu allerlei plannen gepresenteerd gaan worden. Waar ook Limburg weer zijn aansluiting in vindt. En ik denk dat dat goed is voor Limburg en het is goed voor Europa. Ja, want we hoorden van Brekemans en Tuinman... de bewindsleden op Defensie, dat er inderdaad 5 technologiegebieden komen, 5 clusters, waarvan er eigenlijk nog 4 een propositie nodig hebben. Maar voor Limburg was het al duidelijk, dat werd slimme materialen. En zo werd er afgelopen maand dus een Limburg Defensieagenda getekend in Den Haag. Tekenen voor de Kamer. Ja. We hebben daar die afspraken gemaakt met VDL. VDL staat er ook positief in. En VDL moet echt rapido ook een plek worden waar die militaire productie op gang komt. En dat zorgt voor banen, dat zorgt voor innovatie, dat zorgt ook de combinatie met ook het clusteren met de ASML, die semicon. Dat moet ook mooi in elkaar zitten, want elke drone, alle intelligentie die in een drone zit namelijk in de chips. De verwachting is dat de eerste start dat die dit jaar plaatsvindt. Zijn de contracten al getekend? Op dit moment wordt er aan gewerkt, aan concrete afspraken. Op het moment dat die gesloten zijn, dan zal VDL die met het desbetreffende bedrijf natuurlijk aankondigen. Daar heb ik nu op dit moment geen mededeling over, maar daar wordt wel hard aan gewerkt. Ik vind het prachtig hoe Limburg de vinger heeft opgestoken, ook met de samenwerking met VDL. We denken in de oplossing, in de mogelijkheden om te zorgen dat we het van de grond krijgen. Ja, dat was dus inderdaad het grote applaus in Den Haag. Van 74.000 naar 200.000 zou het personeel moeten van Defensie. Helle Mertens, dat zijn allemaal mensen uit de zorg, of niet? Ja, zeker. Daar maken we ons natuurlijk ook zorgen om. Hè. Als je kijkt naar de defensieagenda, maar naast alle uitdagingen die we hebben in de zorg, met het enorm toegenomen zorgvraag die er komt, de vergrijzing die daar aan zit, met alle beperkte financiële middelen, maar ook het arbeidsmarkttekort. Dus we moeten met elkaar vooral kijken, hoe kun je het anders doen? Hè, want als je blijft doen wat je deed, ja, dan koersen we echt dan krijg je wat je had. Op problemen, zo is het. En wat we hadden was prima, de gezondheidszorg nu is top. En die willen we top houden in toegankelijkheid en in kwaliteit. Nou, dus we zijn op zoek naar innovatieve mogelijkheden. Hoe kun je het anders doen? Hoe kun je AI inzetten bijvoorbeeld? Hoe kun je allerlei onderzoek doen om zeg maar te komen tot een soort verandering? En gelukkig doen we dat samen. We hebben enorme Europese cohorten ook. En met meer patiënten, met meer onderzoekers, kennisdeling. En op die manier proberen we ook echt innovatief mee te blijven doen. Ja. En hoor ik u dan zeggen dat als de analyse in Europa qua defensie is van ja, we moeten veel meer zelf maken. Nu zijn we afhankelijk van de productie in de Verenigde Staten. Dat als het gaat over medicijnen, als het gaat over apparatuur, dat we dat ook veel meer naar Europa zouden moeten halen. Een beetje de analyse uit de coronaperiode. Ja, precies. We hebben in de coronaperiode natuurlijk gezien wat afhankelijkheid betekent. En ook nu, we zullen echt met elkaar moeten nadenken, hoe kunnen we minder afhankelijk worden? Nou, medicijntekorten spelen in Nederland, we spelen in Europa. We hebben in Europa allemaal dezelfde uitdagingen als je kijkt naar de enorme zorgvraag die op ons af gaat komen. Dus we kijken met elkaar, zeg maar, wat kunnen we daaraan doen en wat zijn de eerste stappen die we daaraan moeten zetten. Samira Vela, wat kan Europa doen als het gaat over die strategische autonomie, militair, dan ook wel als het gaat over gezondheid? Ja, kijk, Europa had natuurlijk
wat mij betreft al lang moeten nadenken over hoe het veel meer gecoördineerd op het gebied van defensie samenwerkt. Dat is natuurlijk al een discussie die we al jaren hebben in Europa. En voorheen was er heel veel weerstand als je begon over een Europees leger of Europese samenwerking op het gebied van defensie. Nou, ik denk dat het nu wel duidelijk mogen zijn dat we daar nu echt mee aan de slag moeten. En de strategische autonomie, dat vond ik dus ook zo'n typisch buswoord, zeg maar. Want dan hebben we het op papier hebben we het geregeld, maar wat betekent dat dan in de praktijk? En ik denk dat het nu eindelijk concreet begint te worden. Dus dat betekent ook dat Europa het gewoon moet aandurven om nieuw soort handelsovereenkomsten te sluiten. Om dus te gaan samenwerken op het gebied van defensie. Maar ook als het gaat om gezondheidszorg. Er wordt al jaren geroepen door een aantal lidstaten, de meeste lidstaten. Dit is een nationale competentie. Kom niet aan de competentie van gezondheidszorg. Ja, maar goed, we hebben het wel gezien allemaal tijdens de coronacrisis hoe belangrijk het is dat Europese lidstaten wel degelijk kennis met elkaar uitwisselen, wel degelijk samenwerken in geval van zo'n pandemie. En zeker voor de toekomst is het gewoon wel echt een vraagstuk van hoe gaan wij Europa en Europese inwoners gezond houden. En dus hoe gaan wij op Europees niveau veel meer gecoördineerd samenwerken. En nog even terug naar die militaire productie, die autonomie. Jeroen Leenders, er was een oefening, een Vredepijl op de basis met 15 NAVO-landen. De grootste uitdaging: hoe communiceren we met elkaar? En met name, hoe communiceert de apparatuur met elkaar? Iedereen heeft wat anders. Ligt daar een gevaar op de loer dat op het moment dat elke regio zijn vinger opsteekt, zoals Limburg, dat je weer die fragmentatie krijgt? Dat denk ik niet. Ik denk niet dat dat probleem regionaal ligt, maar dat probleem ligt er zeker wel nationaal. Een van de punten waar wij ons hier ook zorgen over maken is, er komt nu een hele grote bak met geld beschikbaar voor defensie in Europa, 800 miljard. Wat ons heel belangrijk lijkt, is dat je dat geld ook gericht in gaat zetten op Europese en grensoverschrijdende meerwaarde. Als we nu 800 miljard in 27 landen gaan verdelen en ieder land doet ermee wat ze zelf denken op dat moment precies nodig te hebben, maar er zit geen enkele Europese meerwaarde of er zit geen enkele grensoverschrijdende coördinatie in, dan is het eigenlijk al minimaal voor de helft weggegooid geld. Een van de grote problemen van Europese defensie is inderdaad dat we niet genoeg gezamenlijk aankopen, dat onze apparatuur niet voldoende met elkaar communiceert, dat we veel te veel verschillende systemen uit verschillende landen hebben, waar landen als Amerika gewoon één systeem hebben voor tanks, één voor helikopters, et cetera. Daar moeten we aan werken. En het zou een enorme gemiste kans zijn als we nu we het publieke draagvlak onder meer defensie-investeringen er is, er ook meer geld beschikbaar is, dat we dat niet ook op een veel slimmere manier gaan inzetten. En voor zo'n productie in Limburg is dat niet zo gevaarlijk, omdat die beslissingen die moeten op nationaal en Europees niveau genomen worden. En dan moet het gewoon in Limburg en in andere regio's geproduceerd worden op een interoperabele manier. Ja. En ik denk wat ook heel belangrijk is, en dat werd hier net al gezegd, maar strategische autonomie, onafhankelijkheid van Europa kan niet alleen militair. Als je alleen militaire onafhankelijkheid hebt, dan heb je nog niks. Juist op het gebied van gezondheid, medicijnen, op het gebied van onze energievoorziening, op het gebied van technologische ontwikkelingen zoals AI, moet je die onafhankelijkheid ook hebben. Anders is alleen militaire onafhankelijkheid uiteindelijk een lege huls. Op het gebied van kritische medicijnen hebben we veel geleerd in corona inderdaad. Er ligt nu wetgeving hier op tafel in Europa, de Critical Medicines Act, om ervoor te zorgen dat de medicijnen die we echt nodig hebben ook in Europa geproduceerd worden en in voldoende mate beschikbaar zijn. En dat zijn allemaal initiatieven die de goede weg op gaan en waar we nu een flinke klap op moeten geven. Ja, chefzaken dus hoor ik je zeggen inderdaad. En Ja. dat geldt ook als het gaat over bijvoorbeeld de importtarieven. Want ze komen wel, ze komen niet. Je weet nooit met Trump. Maar wat wel duidelijk was, is dat de negatieve retoriek over Europa doorcijpelde in die presentatie afgelopen week. Dat zag er zo uit. European Union, they're very tough, very, very tough traders. You think of European Union, very friendly. They rip us off. It's so sad to see. It's so pathetic. 39%, we're going to charge them 20%, so we're charging them essentially half. If you build the... Ja, 20% ondertussen weer ingetrokken, voor 3 maanden opgeschort. Samira Rafele, wat moeten we hier nu mee? Nou, wat we hiermee moeten is natuurlijk heel duidelijk. Maar kijk,
in die zin vind ik Europa toch wel erg vaak reactief, Maurice. We hadden natuurlijk proactief moeten zijn. Al jaren geleden, al voordat ik in het Europees Parlement kwam, was het al een hele discussie over hoe de Europese Unie gaat werken aan ander soort economische relaties in de wereld. Omdat het multilaterale systeem zoals we dat voorheen kenden, bestaat niet meer op de manier zoals we dat graag zien. We zien nu letterlijk voor onze ogen dat de wereldorde aan het veranderen is. En Europa had hier natuurlijk al langer op kunnen anticiperen. Dus wat we moeten doen is kijken naar hoe we vooral kunnen diversifiëren als het gaat om onze economische relaties. Hoe we ook zoveel mogelijk en zo goed mogelijk wat meer dichter bij huis kunnen produceren. We zullen onze eigen kampioenen, dus de Europese kampioenen, moeten gaan ontwikkelen. Zeker op het gebied van technologie, innovatie, AI, maar zeker ook als het gaat om social media. Waarom heeft Europa niet de eigen tech-kampioenen bijvoorbeeld? We zullen daar ook wel echt aan moeten gaan werken. En wat we moeten gaan doen is dit signaal heel serieus nemen en nu die nieuwe relaties in de wereld gaan aanhalen. Of dat nu gaat om handel, technologie, gezondheid. Dat is wat Europa moet doen. En zelf investeren ook. Zeker op het gebied van technologie en innovatie hebben we gewoon meer Europese investeerders nodig. De beschikbaarheid is er. Het is niet dat we een gebrek hebben aan Europese investeerders. Maar het moet wel ergens in geïnvesteerd gaan worden. En prioriteit is wel echt innovatie en technologie. Maar ja, ook defensie en handel. Ja, duidelijk. Ja, Jeroen Leenaers, even terug naar die situatie met Trump. De manier waarop Europa nu doet, een beetje afwachten, nog even op de rem. Is dat slim? Of ja, onduidelijk? Denk ik wel. Het is niet zozeer afwachten, maar je moet niet, ik denk, met Trump, je moet niet vanuit de emotie reageren. Want volgens mij geef je dan aan Trump precies wat je wil en dan krijg je een escalatie op escalatie. Dus wat we gezien hebben, Europa is kalm gebleven, heeft gereageerd, meteen een pakket aan maatregelen, tegenmaatregelen klaargelegd. En vanochtend heeft ook Europa uitgesproken, prima, wij willen onderhandelen. Wij willen prima onderhandelen over onze gezamenlijke handelsbalans, is ook belangrijk. Wij zullen ook onze tegenmaatregelen nu voor 90 dagen pauzeren. En in die 90 dagen gaan we onderhandelen, maar we gaan ook diversifiëren. We gaan met andere landen kijken hoe we onze handelstromen kunnen optimaliseren. En onze tegenmaatregelen blijven hier, dat als Trump ze opnieuw invoert, dan zijn wij er ook klaar voor. En een van de oneerlijke dingen die Trump natuurlijk doet, is dit gaat allemaal over handel in goederen. En als je de relatie bekijkt tussen Amerika en Europa, ja, wij verkopen meer aan Amerika dan Amerika bij ons koopt. Als je daar de handel in diensten bij neemt, dus, we hadden het al over de techsector, AI, grote techbedrijven in Amerika. Ja, daar verkoopt Amerika veel meer aan Europa dan andersom. Vooralsnog heeft Europa niet aan die dienstensector geraakt. Maar het is natuurlijk prima om straks te zeggen, als Trump blijft escaleren, van luister, er zitten hier allemaal enorme Amerikaanse techgiganten gratis op de Europese interne markt. Als jij ons zo behandelt, gaat dat ook op een gegeven moment eindigen. Dus ik denk dat het goed is om kalm te blijven, maar wel je niet te laten pesten, maar vanuit de eigen kracht. En we hebben kracht, juist als het gaat om economie en handel, te reageren en laten zien dat het ons ook menens is. Ja, en dat bleek ook uit de woorden van Ursula von der Leyen, want die sprak er ook over en ze klonk een beetje alsof ze het had over de 4 musketiers. If you take on one of us, you take on all of us. So we will stand together and stand up for each other. Our unity is our strength. And we will continue to build bridges with all those that, like us, care about fair and rules-based trade as a basis for shared prosperity. Ja, Ursula von der Leyen dus. Jeroen Leenaers, je kent haar goed. Het moet ook ontzettend moeilijk zijn om beleid uit te zetten dat eigenlijk per half uur bijna verandert. Ja, het is moeilijk bij te houden bijna. Maar ik denk de moeilijkste taak voor von der Leyen is om alle 27 lidstaten gezamenlijk, unaniem bij elkaar te houden. Je ziet natuurlijk dat iedere sector, ieder land heeft zo zijn eigen sectoren die extra gevoeligheden hebben met de handel in Amerika. Om een voorbeeld te noemen, maar Trump heeft gedreigd met, wat was het, 100 of 200% tarieven op wijn, cognac, noem maar op.
Ja, dat is voor Frankrijk enorm gevaarlijk. Dus je ziet nu dat in Europa de heffing op de bourbon, die is verdwenen. Om zo'n tegenreactie niet uit te lokken. Maar het is dus moeilijk om die 27 landen, die allemaal zo hun eigen specifieke gevoeligheden hebben, verenigd te houden in de reactie op deze maatregelen. En tot dusver slaagt ze daar heel goed in. En daar zit de uitdaging. Ik denk de reacties op Trump. We zijn klaar om snel te reageren zolang we gesloten zijn. Ja, je had het net al even over Big Tech en over de diensten die vanuit de Verenigde Staten komen. En een van de gasten hier aan tafel sprak daar in een vorige Europese termijn over. Toen ging het over de Digital Services Act, over de AI Act en over het feit dat Twitter, Facebook, Meta ook gewoon aangepakt zouden moeten kunnen worden in Europa. People are in danger because of big tech is not doing its job. And it's crucial for them to take responsibility right now and act on fear and hate-inciting content. Were people's opinions silenced when they did not reflect the opinion of the platforms? We need answers. And the Digital Services Act is in fact for a reason. So I really urge the Commission to take all steps that are necessary to ensure that platforms such as X and Meta abide by the rules set out in the Act immediately. Thank you. Ja, het zijn opvallende woorden natuurlijk in een omgeving waarvan je nu weet, Elon Musk die zit op de bagagedrager bij Donald Trump. En die wil eigenlijk in Europa helemaal geen beperkingen. Die wil het in de Verenigde Staten ook niet. Maar in Europa heb je de nieuwe regels. Samira Rafaela, moeten we er vol in tegen Elon? Ja, kijk, dat vind ik eigenlijk een beetje klein denken. In die zin moet Europa zich gewoon aan de eigen standaarden houden. We hebben in Europa keihard gewerkt en werken daar nog steeds aan het veilig omgaan met mensen op online platforms. We moeten mensen steeds beter en beschermen. Ik kom net uit een event ook hier in het Europees Parlement. Het gaat over de veiligheid van vrouwen online. We zien dat steeds meer vrouwen worden aangevallen online. En dat heeft gevolgen voor de politieke participatie van vrouwen in onze democratie. Vrouwen die letterlijk de politiek verlaten vanwege de online ervaringen. En zo hebben we tal van voorbeelden van hoe en waarom we mensen moeten beschermen tegen dit soort ervaringen op online platforms. Ja, dus... maar wat ik wil zeggen, van je weet wat eraan komt. Ja, Trump die gaat zeggen van luister, geen beperkingen of zo weinig mogelijk beperkingen voor onze big tech, voor X, voor Facebook, voor Insta. En anders komen er flinke forse handelstarieven. We zullen moeten zien of dat zich op die manier gaat ontvouwen. Ik weet ook niet hoe de Europese Commissie op dit moment onderhandelt met de VS of met de regering daarover. Maar wat ik wel vind is dat Europa zich fors moet houden aan de eigen standaarden die het heeft gemaakt. Dus het is belangrijk dat er gehandhaafd wordt op basis van ook de Digital Service Act met name. We hebben natuurlijk de AI Act hebben we geïntroduceerd gekregen in het laatste mandaat. En het zal heel schadelijk zijn voor de geloofwaardigheid van Europa als het gaat indimmen. Daarom zeg ik ook dat Europa vooral naar zichzelf moet kijken nu. Niet al te reactief bezig moet zijn en moet gaan investeren in de eigen tech-kampioenen. Investeer dan ook dusdanig op een manier dat er nieuw soort social media platforms kunnen gaan ontstaan. Of nieuwe merken kunnen gaan ontstaan. Of nieuwe initiatieven kunnen gaan ontstaan. Die wel voldoen aan de ethische standaarden. Dit is nu een unieke kans en mogelijkheid voor Europa om zich daarin te onderscheiden. Ja, duidelijk. Goed. We sluiten het onderwerp tot zover af en we gaan naar de Europese subsidies voor de gezondheidszorg. Want die lopen grotendeels via het programma Horizon tot 2027 druppelt door via de Interreg-subsidies. En Helle Mertens zit hier aan tafel, niet alleen bestuurder van het MUMC, maar ook voorzitter van de Nederlandse Federatie van Universitair Medische Centra. Eerste vraagje voor u, want ik zag een berichtje voorbij komen op uw social media, op uw platform LinkedIn, waarbij u eigenlijk heel boos was op de bezuinigingen op het onderzoek in Nederland. Hoe zat dat precies?
Ja, je hoort hier ook aan tafel hoe belangrijk is dat Europa zich oprecht en zorgt dat wij goed voorbereid zijn op allerlei zaken. De afhankelijkheid is genoemd, de versnippering is genoemd. Nou, de parallellen naar wetenschappelijk onderzoek en de zorg die zijn enorm. Want juist daar ook, in het samengaan, ben je natuurlijk veel krachtiger. Nou, wat we zien dat ook in Europa fors bezuinigd wordt op wetenschappelijk onderzoek. Nederland nu ook. Ja, en daar willen we toch op terugduwen. Want we hebben enorme uitdagingen met elkaar die we aan moeten gaan. Nou, de medische technologie valt hier een aantal keren. Nou, wetenschappelijk onderzoek is kostbaar. Fundamenteel onderzoek is kostbaar. En ook implementatieonderzoek en alle lijnen die daar zijn. En je ziet dat die het nationale budget overstijgen. Dus daar hebben we echt de samenwerking met Europa ook gezocht. Nou, u noemt het Horizon-project, waarin we echt zien dat er meer dan 40 studies gezamenlijk gedaan worden. Levert ook meer dan 40 miljoen over 7 jaren, met wie we echt gezamenlijk onderzoek kunnen doen. Kennisdeling om met elkaar ook echt verder te komen. Ja, maar nog even over de Nederlandse situatie. Want in dat berichtje dat u deelde stond onder andere van er wordt hier geschoven met geld van OCW naar VWS, van Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen naar Volksgezondheid, Welzijn en Sport. Is helemaal niet goed. Waarom niet? Nee, wij waren natuurlijk zeer verontrust vanwege de bezuiniging op wetenschappelijk onderzoek. Toen nog niet verwachtend ook dat die bezuinigingen extra bijkomen op de zorgagenda. Dus inderdaad van OCW overgeheveld naar VWS. 165 miljoen extra. En met alle toenemende zorgvragen en de uitdagingen die we daar hebben, nou, is dat naast de 150 miljoen bezuinigingen een extra flinke tik erop. Maar ook dat dragen we met z'n allen. We gaan nu in een aangepast integraal zorgakkoord proberen goede afspraken te maken dat we en die bezuinigingen accommoderen, maar dat we ook vervolgens die toegankelijk en die kwaliteit van de zorg borgen. En dat we met allerlei nationale en internationale cohorten vooruitgang maken op innovatie. Innovatie voor de zorg en die arbeidsmarkten. Ja. Bijvoorbeeld maar twee Nederlandse universiteiten die stappen bijvoorbeeld naar de rechter in verband met de bezuinigingen. Die zeggen van het is gewoon het breken van een afspraak die we eerder maken, een akkoord. Zover bent u nog niet met de universitaire medische centra? Nee, vanwege het Maastricht UMC is niet zo ver op dit moment. We spreken daar natuurlijk in nationaal verband bijzonder vaak over. En hoe kun je dan samen optrekken? En er wordt ook samen opgetrokken. En wat we zien is dat we ook de bezuinigingen bij OCW hebben we daarmee, denk ik, met onze nationale acties afgewend. En voor een gedeelte zijn die nu in de zorg gekomen. Dus we blijven ook daar het nationale gesprek over voeren. Wat voor ons de uitdaging is natuurlijk, de plannen lopen tot 2027. De eerste voorstellen voor de nieuwe meerjarenbegroting en ook de nieuwe pakketten voor Horizon en dergelijke, die komen nu in het komende jaar op tafel te liggen. Er is nu in de commissie gaan ze tijdens de paasdagen nog even goed nadenken over hoe ze het precies willen invullen. Maar dan komt daar een eerste voorstel uit. En dan zie je wat er altijd gebeurt in Europa. En wat een van mijn terugkerende frustraties is iedere 7 jaar. Dan gaan 27 lidstaten bij elkaar zitten. Die gaan 2 nachten onderhandelen, ruzie maken over wie hoeveel moet betalen en wie hoeveel krijgt uit welke begrotingspotje en dergelijke. Zonder dat er echt nagedacht wordt van hoe gaan we nu gezamenlijk prioriteiten stellen. Hoe gaan we gezamenlijk fondsen inrichten en hoe gaan we zorgen dat we de taart met z'n allen wat groter maken in plaats van dat we vooral bezig zijn met het stuk voor mezelf zo groot mogelijk te maken. Dus wij gaan ook vanuit het Europees Parlement, denk ik, een grote uitdaging tegemoet de komende 1,5 jaar om ervoor te zorgen dat die Europese begroting voor na 2027 ook recht doet aan die wens die we hier al een aantal keer hebben uitgesproken om onafhankelijk te zijn, ook op het gebied van wetenschappelijk onderzoek, gezondheidszorg, et cetera. En daar zie ik meer zorgen nu voor mezelf dan in bezuinigingen die nu in Europa plaats zouden vinden. Want op Europees niveau zijn die er in ieder geval niet. Nee. En wat daar ook vooral natuurlijk in ontbreekt, vind ik in het algemeen, maar sowieso de Europese politiek in het algemeen, is de betrokkenheid van Europese inwoners en de betrokkenheid van de Europese samenleving om ook dit soort keuzes vorm te geven. Want uiteindelijk moet zo'n Europees budget gaan werken voor de Europese inwoners en voor initiatieven die ook Europese inwoners positief beïnvloeden. En ik mis dat democratische betrokkenheidsproces ook
als het gaat om Europese besluitvorming over het budget. Ja, nee, en je zou willen dat het meeste geld gaat naar de meeste impact. Hè? Dat is ook wat we met z'n allen willen. Dat er ook echt ruimte komt voor preventie. Dat gaat ook echt ons allemaal helpen, denk ik, in die enorme zorgvraag. Hè? Je wil mensen steeds gezonder houden. Daar zit daar de investeringen. Dus ook daar is het nog wel ruimte zoeken in de toekomst. Hoe maken we daar ruimte voor? Maar de hypocrisie die er vaak een beetje in zit, ook in Nederland maakt het daar schuldig aan, vind ik, is dat we dan in Nederland vaak zeggen, ja oké, we gaan er in Nederland wat minder aan uitgeven, want dat moeten we Europees doen. En dat zeggen ze dan in Duitsland ook en dat zeggen ze in Frankrijk ook. Ja, dit moeten we met z'n allen Europees gaan doen. Maar als dan puntje bij paaltje komt en dan moeten dan de Europese potten voor gecreëerd worden, dan zegt iedereen van ja, maar nee, maar dit, we kunnen niet meer dan dit betalen, we willen niet meer dan dit uitgeven. Dus daar moet echt een soort van mentaliteitsverandering in komen. En hoe sneller, hoe beter. Dat probeert de Europese Commissie door überhaupt de begroting te gaan moderniseren. Dus dat we niet meer het systeem hebben dat ieder land zo zijn eigen envelopje krijgt op iedere kostenpost. Om dat dan uit te gaan geven in eigen land. Maar proberen echt die Europese meerwaarde toe te voegen. Maar ik ben er nog niet super optimistisch over dat dat ook echt gaat lukken. Nee, laten we het even handen en voeten geven, want het is vaak een beetje abstract natuurlijk, dat onderwerp van de Europese subsidies. Maar het komt dan hier terecht, bijvoorbeeld bij de gepersonaliseerde voeding bij de Universiteit Maastricht, het onderzoek dat daar gedaan wordt, onder andere bij Ingeborg. Ingeborg krijgt genoeg positieve energie op haar werkplek bij een onderzoeksinstituut in Maastricht. En dat is ook de plek waar ze 3 keer per dag de vezels in poedervorm oplost in het water. Maar het onderzoek is laagdrempelig, goede uitleg en alleen maar positief. In het algemeen praten organen met elkaar en ook de darmen staan in verbinding met onze hersenen eigenlijk. Dus bepaalde hormonen die door de darm worden aangemaakt en ook bepaalde zenuwbanen leiden naar de hersenen. En het is een stukje van de puzzel. En we hebben meer van dat soort onderzoek nodig om beter te begrijpen van welke factoren bepalen nu hoe iemand op een interventie reageert. En als we dat beter begrijpen, ja, dan kunnen we ook echt meer gepersonaliseerde behandelingen gaan toepassen om tot meer gezondheidswinst te komen. Ja, metabolenonderzoek dus in Maastricht. Helen Mertens, welke Europese subsidie is hier belangrijk geweest? Ja, dit is allemaal metabolenonderzoek uit de Clinical Research Unit. En dit is inderdaad ook mogelijk geworden door Europese subsidies die we daarop hebben. Op weg naar gezamenlijkheid. Dus in die Clinical Research Unit zie je dat patiënten komen, dokters komen, maar ook de onderzoekers komen. Dus je brengt dat allemaal veel dichter bij elkaar, waardoor je veel makkelijker de goede onderzoeken kunt doen. Patiënten niet naar allerlei ruimtes hoeven reizen. Maar ook vervolgens alle kennis die daar opgedaan is, ook veel makkelijker geïmplementeerd kan worden in de praktijk. Nou, dit is een onderzoek op weg naar gepersonaliseerde voeding. En zo zie je gepersonaliseerde voeding, gepersonaliseerde medicatie, behandelingen, dat wordt natuurlijk steeds belangrijker. Ja, zullen we er nog eentje doen? Ja, zeker. Ja. Leuk. Spierkracht voor ouderen wordt ook onderzocht, ook in dezelfde unit. Ik doe mee aan onderzoeken voor met name spieren bij ouderen. Als je op leeftijd bent, is dat belangrijk. Nou, wij doen vooral onderzoek naar het effect van veroudering op het fysiek functioneren. En dan met name spierfunctie. En wat we in het geval van Cecile vooral hebben bekeken is in hoeverre krachttraining ervoor kan zorgen dat spiermassa en spierfunctie behouden blijft of zelfs verbetert bij oudere mensen. Ja, zet hem op. Ja, goed zo. 1, 2, mooi. We gaan eigenlijk duwen en trekken. Duwen, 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 duwen. Ja. En dan zeg ik stop. Zij hebben mij ervan doordrongen dat als je ouder wordt, hoe belangrijk het is dat je beweegt. En nu op dit moment gaat het nog allemaal hartstikke makkelijk. We gaan natuurlijk steeds worden wat zwaarder gemaakt. En ja, afhankelijk van hoe ver ze dadelijk die berg op kan komen, die eigenlijk steeds wat steiler wordt gemaakt. Het voelt weer als van ouds. Ja. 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 Ja, perfect. Ja, Alejandra Monseque inderdaad, hoorden we daar zeggen, perfect. Argentijnse onderzoekster, werkzaam in het Academisch Ziekenhuis in Maastricht. Helen Mertens, we kennen natuurlijk ook de insteek van het kabinet om die arbeidsmigratie, maar ook buitenlandse studenten, zoveel mogelijk te beperken. Wordt dat een probleem voor uw ziekenhuis? Ja, ook daar hebben we wel op gereageerd. Hè? Want wij denken juist door bundeling van krachten, nationaal en internationaal, binnen Europa, maar dan ook verder. Hè? Je ziet, deze onderzoeker komt nog veel verder. Dat ons allemaal helpt aan oplossingen te komen.
We zien nu dat het kabinet de internationale studententoestroom beperkt, wil dempen. Bijvoorbeeld de geneeskundestudie, heel dicht bij ons thuis. Daar was een Nederlandse trek en een Engelse trek. Die Engelse trek is helaas gestopt. Dus je zult nu zien dat mensen die geneeskunde komen studeren aan het Maastricht UMC+, dat zij Nederlands taalvaardig moeten zijn. Ja, dat brengt wel een risico met zich mee. Want liever zou je dat met een veel groter publiek doen. En ziet u ook al wat dat betreft een terugloop van het aantal aanmeldingen dus die zich voor die Nederlandse trek dan melden, maar voor die Engelse trek niet meer kunnen aanmelden? Ja, dat is nu nog te vroeg. Hè? Dus niet alleen voor Maastricht, maar ik denk überhaupt voor het resultaat ook vinden we het belangrijk dat er ook buitenlandse studenten komen. Voor Maastricht is dat een groot aandeel. Dus op die manier kijken we voor welke opleidingen kan het wel en kan het niet. Maar ook voor onze wetenschappelijke onderzoekers. Er is natuurlijk zoveel kennis over de wereld en als je die bundelt kom je zoveel verder met elkaar. En dat kan niet altijd alleen maar digitaal of via Teams of via allerlei andere instituten. Vaak zie je door het mengen van meerdere disciplines en meerdere achtergronden en meerdere perspectieven dat je echt komt op goede ideeën en ook goede innovaties. En dat is juist het creatieve wat je ook nodig hebt. Ja. U komt zelf natuurlijk uit het werkveld, gynaecologie gestudeerd, ook onderzoek gedaan naar gynaecologische kanker, op gepromoveerd. Dus u kent wel de belangen van het onderzoek. Ja, de belangen van onderzoek zijn ongekend. Ik heb zelf ook een hele tijd bijvoorbeeld in Washington gezeten, daar een stuk onderzoek gedaan, ook in het buitenland. Zonder onderzoek staan we stil. Dan gaan we het niet redden met elkaar. En dan houden we het ook niet vol met elkaar op de manier zoals we dat nu doen. Er is technisch zoveel mogelijk, maar er zijn ook nog zoveel vragen. Bijvoorbeeld bij zeldzame aandoeningen. Als je kijkt naar heel Limburg, er zijn te weinig patiënten als je onderzoek doet op zeldzame aandoeningen. Je zult die cohorten moeten vergroten. En pas dan, als je meer patiënten in zo'n trial, in zo'n wetenschappelijk onderzoek kunt betrekken, dan heb je kans dat je daar vragen beantwoord krijgt. Ja. Heeft u wat dat betreft een beetje het gevoel dat u met handen en voeten wordt gebonden? Nee, zeker niet. Maar wij moeten creatief zijn om op de juiste manier de stappen te zetten. En gelukkig vind ik de urgentie, ik hoor het vandaag ook hier weer aan tafel, de urgentie is er. Medische technologie gaat ons echt helpen in de uitdagingen die er zijn. Dus ik ben eigenlijk wel heel hoopvol en voor alle beloftes die er zijn. En het vraagt keuzes, het vraagt niet meer de versnippering, maar echt met elkaar focus. Wat gaan we doen en wat gaan we samen doen? En dat hebben we met elkaar nodig. En die urgentie is er wel langzaam, denk ik. Maar ik maak me er ook wel zorgen over in die zin, omdat het ziekenhuis en de universiteit in Maastricht, denk ik ook wel Europees gezien, mag je zeggen, echt wel een koploper zijn. Waar het gaat om juist die grensoverschrijdende interactie. Het is een regio Maastricht. We hebben het ziekenhuis in Aken, het ziekenhuis in Luik. Het ligt allemaal in een straal van 30 kilometer. Bijna een unieke situatie in Europa. Je ziet dat er heel veel samengewerkt wordt met de Duitse collega's, met gespecialiseerde zorg aanbieden, samenwerking daarop. En dat komt allemaal omdat er allemaal mensen vanuit Maastricht heel hard gewerkt hebben om die grenzen af te breken, om die belemmeringen op te heffen. En als je nu ziet dat er vanuit Nederlandse politiek, vanuit Den Haag, eigenlijk stukje bij stukje allemaal grenzen opgebouwd worden, dan loop je het risico dat je heel veel van wat er in de afgelopen 20 jaar bereikt is, onder andere door allemaal die slimme, hardwerkende mensen bij het MUMC, dat weer langzaam ondermijnd of kapot gemaakt wordt. En ik snap dat niet. Niet op de korte termijn, maar zeker op de lange termijn loop je daar gewoon enorme risico's dat je achteruit holt. En ik hoop dat men zich dat ook in Den Haag beseft, dat ze ook een keer goed kon bekijken in Maastricht wat we daar precies doen, hoe we dat ook doen in die grensregio, hoe we daar topzorg kunnen aanbieden door juist die samenwerking aan te gaan, ook op het gebied van onderzoek. En dat men dan iets meer en slimmer nadenkt over dit soort projecten. Ja, het gaat over samenwerking op wetenschappelijk onderzoek, maar ook echt in de zorg. Ja, als we kijken naar hoeveel arbeidskrachten van ons komt van over de grens. Belgische verpleegkundigen, Duitse dokters die veel bij ons werken. Ja. Maar ook, dus de verbinding zit zeker in het wetenschappelijk onderzoek, gelukkig, maar ook op de dagelijkse praktijk. En daarom is het ook zo'n risico wat er gebeurt. Ja, en dan zien de politici uit Den Haag onder andere misschien de onderzoeken die er zijn bij het Alzheimercentrum Limburg, waar onderzoeken lopen om bijvoorbeeld deze Angelique te helpen, die op een hele vroege leeftijd geconfronteerd werd met de diagnose Alzheimer. Ik dacht meer aan de burn-out of van mijn werk en zo, maar eerlijk had ik daar geen rekening mee gehouden dat ik dit zou hebben op mijn 52e.
Maar helaas wel de uitslag gekregen, hè? Van Alzheimer. Ja. Ja, hier in Nederland zijn er ongeveer 14.000 tot 17.000 mensen die dementie op jonge leeftijd hebben. Dus die krijgen de symptomen voor hun 65e levensjaar al. En wereldwijd zijn het er bijna 4 miljoen. Ja, dat is mijn grootste angst, dat ik straks ook niet meer weet en dat ik ook zo hoor. Want waarom mijn man niet? En dat is wel mijn grootste angst. Zoveel mogelijk wil ik nog herinneringen maken. Dat is wat we doen. Ja, Angelique inderdaad. En die herinneringen maken gelukkig, want ze geniet van een nieuwe kleinzoon. Helen Mertens, op het moment dat dan zo'n Europese subsidie aangevraagd wordt, bijvoorbeeld Alzheimer Centrum Limburg heeft er ook Europese subsidies voor gehad, Europese steun. Hoe gaat dat dan? Zoek je naar een bepaald onderzoeksdomein? Is het afhankelijk van individuele wetenschappers? Hoe gaat het? Ja, het is een afschuwelijke aandoening. Hè. Je ziet in heel Europa natuurlijk daar ook steeds meer incidentiteit, dat het steeds meer voorkomt. Je kijkt wat is er nodig. Er zijn prachtige Europese studies nu om mensen met Alzheimer langer thuis te houden. Er zijn ook studies, mensen die dan thuis zijn, hoe komen zij makkelijker, hebben zij toegang tot elementen van zorg die dan nodig zijn. Maar ook hoe ontdek je het eerder, hoe kom je aan biomarkers of welke kenmerken zijn er door mensen. Nou, ik noem zomaar al 3 grote onderzoekslijnen, waar onderzoekers eigenlijk een heel goed plan hebben en zeggen, ja, maar hier gaan we het verschil maken. Nou, dat wordt met elkaar besproken. Nou, op het moment dat die impact daarvan wezenlijk is, dan gaan we zo'n onderzoekstraject in. Wat een gedeelte door de organisatie, een groot deel door de onderzoekers zelf getrokken wordt. Ja, en dan hoop je dat je mee kunt op die tafel en daar inderdaad Europees onderzoeksgeld aan wordt toegekend. Ja, duidelijk. Dat is het onderzoek op wetenschappelijk niveau. Er is ook goed nieuws op mbo-niveau. Want voor het eerst komt er een stagiaire naar het Europees Parlement. En degene die dat glazen plafond brak, dat was Nisreen uit Venlo. Hier komt die. De Venlose Nisreen breekt door het glazen plafond. Want zij is de allereerste mbo-studente ooit die toegelaten werd voor een stage in een bastion dat lange tijd was afgesloten voor het middelbaar beroepsonderwijs. Het Europees Parlement. Inderdaad, het Europees Parlement. Een docent maakt haar attent op de kansen in Brussel. En ik wilde zeker die ervaring meemaken, want het zou zo tof zijn om bij het Europees Parlement stage te lopen. Maar dat bleek voorbarig, want het Europees Parlement, dat zelf snel met een vingertje wijst, had ook deze maand nog geen plek voor de Venlose studenten. Omdat ik niet voldoe aan de kwalificaties om bij het Europees Parlement stage te lopen als een mbo-student. Maar eigenlijk vind ik het te gek voor woorden dat daar, dat daar zoveel tijd overheen moet gaan. En dat herkende ook Mohamed Chahine, de Europarlementariër die opgroeide in Weert. Hij nam Nisreen aan, zodat ze als eerste mbo-studenten toch kan starten in het Europees Parlement. 1 september ga ik, dus na de zomervakantie. Dus ik ben heel blij dat het binnenkort gaat gebeuren en dat de stagiaires uit het mbo ook daar terecht kunnen voor hun stage. Ja, mooie woorden dus inderdaad van de bestuurder van Vista. Samira Rafaela, we spraken voor het programma. Hij zei van, oh, fantastisch mooi, daar had ik ook mee te maken. Ja, zeker. Ja, ik weet nog in 2019, 2020 probeerde ik zelf ook een mbo-student als stagiair hier mee te laten lopen. En al gauw kwamen we er dus intern achter dat dat niet mogelijk was. En toen hebben we echt nog wel op allerlei manieren geprobeerd om haar binnen te halen. Maar dat lukte niet. En ik dacht bij mezelf, nou, dit kan toch niet waar zijn? Als je het hebt over de Europese politiek dicht naar de mensen brengen. En we willen dat mensen meedoen in de Europese verkiezingen. En de meerwaarde voelen van de Europese Unie. Maar vervolgens kunnen we geen mbo-studenten stage laten lopen. En dat heeft natuurlijk ook een heel erg elitair karakter. Dus ik heb ook gedurende mijn mandaat heb ik me veel bezig gehouden met het mbo. Het is by far mijn favoriete doelgroep om mee te werken. Ik heb natuurlijk zelf ook mijn initiatief Europa naar de straat opgericht en veel met jongere groepen gedaan. We hebben ook nog een grote groep in het Europees Parlement gehad, samen met de Patta Academy. En ik ben nu ook nog steeds in gesprek met mbo Nederland om te kijken welke rol ik daar zelf eventueel in ga nemen om te zorgen dat de Europese politiek ook echt dicht bij het mbo komt. Maar het is echt een verrijking. En ik ben blij dat Mohamed Chahine dit heeft geregeld en mogelijk heeft gemaakt. Want Mohamed en ik weten allebei vanuit onze eigen achtergrond
Dat het niet een vanzelfsprekendheid is om hier in het Europees Parlement te komen. Laat staan een Europarlementariër. We hebben allebei absoluut geen achtergrond die elitair van karakter is. Dus we weten ook hoe belangrijk het is om verschillende doelgroepen naar het Europees Parlement te brengen. En ze ook onderdeel te laten zijn van dit mooie democratische proces. Ja, met kleine stapjes. Misschien is dat dan inderdaad toch wel de truc, het geheim om toch ver te komen. Jeroen Leenaars, Helle Mertens en Samira Rafael, ik ga jullie hartelijk bedanken voor jullie aanwezigheid hier vandaag. En u bedankt voor het kijken. We zijn er volgende maand weer in een heel spannend Europa. Dus tot de volgende keer. Dag. Dankjewel. Nou, dankjewel.